Elk jaar vindt er dan ook een congres plaats. En ook dit jaar. Dit jaar stond het in het teken van onderwijs. Het thema voor dit jaar is Education and Talent are the Future. Ik heb nu een gesprek met Millie Kok, voorzitter van het onderwijscommissie, die deze dag heeft waargemaakt. We gaan even terugkijken hoe de dag was en wat ze ervan heeft ervaren. Hi Millie, hoe was het vandaag? Nou, geweldig. Ja, ik vond het echt een geweldige dag met veel mensen, veel opkomst en een diversiteit aan mensen. En dat vond ik echt geweldig. Dus het was niet alleen maar, zeg maar de Caribische Nederlanders, maar ook gewone Nederlanders en ook andere doelgroepen. Dus dat vond ik heel erg interessant. Oké, dus wat je aangeeft is inderdaad verschillende mensen die affiniteit hebben met de doelgroep die vandaag interesse hebben getoond in het onderwerp. Ja. Had je nog specifieke doelstellingen die voor vandaag centraal stonden? Ja, we hebben sowieso natuurlijk vanuit ook een bepaalde visie en uitgangspunten. En de onderwijscommissie heeft daar zeg maar een afgeleide doelstelling van gedaan. En dat houdt in dat wij geloven echt in onderwijs en we geloven in talenten van mensen. En dat zijn eigenlijk de centrale punten geweest om het onderwijscongres op te zetten. Dus we hebben echt gekeken naar onderwijs, talenten, hoe ontwikkel je dat, taalbeleid, participatie, integratie en hoe doe je dat in het onderwijs. En daar hebben wij verschillende thema's bedacht. Oké. Als we denken dat education and talent the future is eigenlijk, voor morgen dus. Wat nemen we mee naar vandaag? Wat nemen we mee en zeggen van daar gaan we mee aan de slag? Nou, ik heb zelf natuurlijk niet alles bijgewoond, maar ik heb wel zeg maar, al die sprekers uitgekozen. Dus wat ik belangrijk vond bijvoorbeeld, dat we dus niet zozeer naar de problematiek keken, dus negativiteit, maar meer positiviteit. Dus bijvoorbeeld een heel interessante was zeg maar kritisch denken en kritisch argumenteren, omdat dat natuurlijk heel belangrijk is voor zeg maar Caribische Nederlanders en ook gewoon andere mensen om de aansluiting te vinden op de arbeidsmarkt. Ja? Dus ook zelfkritisch zijn en zelfkritisch ook kijken naar jezelf, want dat is onze maatschappij van nu. Okay. Is er nog iets anders wat je de kijkers van NOS TV wil meegeven? Gewoon, het was geweldig en ik vond het ook geweldig dat NOS TV aanwezig was. Helemaal goed. Nou, we hebben net van Millie gehoord hoe het vandaag was. Wat we meenemen in ieder geval is het kritisch denken. Kijk kritisch naar jezelf, waardoor je ook de ander veel beter eigenlijk kan accepteren en waarderen. En daar eigenlijk de ruimte voor geven. We nemen dat mee en op weg naar het volgende congres van OCAN. Dus tot volgend jaar. Nós temos junto com o Sr. Ayubi, antecipar o ponto mais interessante. Em terra lezing dat na holandês, agora nós vamos promover resumen cortico voor de Sr. Ayubi com informação que vou trazer adiante, com nós pusele de contexto de nós e uma de terra que também vive em ambiente multicultural para fora do país. Ja, bom, mi dichiare in a nutshell, è lo che come a trazer adiante, tá com tem uma diferença entre o sistema que nós escolen in cada outro, que tá muito antiano of não, tudo met zo'n course eigenlijk. Uma diferença entre com o onderwijssysteem in cada outro e com nós sessionang da processar informação. E a mensagem que eu quero dar na dinge lezing, tá que nós neem waar informação door die husa differenti aspecti, por exemplo, nós tende, nós mira, nós misci kukos. E tur conexão da worden husa junto para absorber informação. E se nós absorber a informação de maneira, nós cordele também, aunque tá hopi anos depois. Pero o sistema de educação hoje em dia hopi viata se uso de lista caminda moet je tinko memorizar uma informação. E nota hanya te leuk para memorizar lista. E dois, o sistema que está ineficiente, já que of dois semanas depois, não te acorda nada mais de lista. Dus o ponto mais importante que eu quero trazer adiante está comecei porba mais tanto quanto possível para usar nosso sistema biológico de absorver informação
door die hopi soorten de informação e hasi algo com ele para nos por correr hopi anos depois. Sim, então eu me pergunto, tá, agora que não tem uma discussão séria na Corsol, para nós vai buscar estúdio avançado, para ver que tu coisa boa para na Corsol e depois de sei de região para só reconhecer naturalmente a cultura e gente não com a também le facilitar se por exemplo na Europa ou na Holanda na insistir que mesmo sistema ainda não que modernizar ou ajustar com nosso estúdio de nosso âmbito caribense. Me diga que sem discussão com mais cerca de casa, você é coisa mais melhor. Me recordo tempo que a minha estava muito chiquito e me diga que anedota que eu corda quando na bio te zien que de Rijn komt ons land bij Lobet binnen. Voor een antiano is het ridicolo naturalmente que botinho bisa que Rijn ta kom jouw land bij Lobet binnen. Dus dentur aspecto zomaar neem over onderwijssysteem die país milhares de kilometers leu nota algo que me está recomendando hen. Vou por debater over die sistema que você usa, o sistema pedagógico, pero a matéria que você sim, me está dicht bij huis para começar, se o curso seguro para me ainda, e seguro vou estudar te avançar, naturalmente se você estuda medicinas, porta a diferença nota de grande, pero hasta a maleza não que prevalente em Caribe, tá outro for isso não que prevalente de país com roupa sneeuw e ijs e frio. Dus den estudio lota importante se você estuda medicinas bibada em Caribe para botar mais trempang possível e mais direto possível com uma lesson que é relevante de um bom ambiente e não uma lesson que é relevante 10.000 km leu. Dus absolutamente mais cerca de casa botar mais cerca de casa para absorver a informação, mas melhor me querer e mais adaptar na necessidade de bom mês e bom ambiente natural. Sim, então isso aqui é o ponto de hora para estudar avançar, mas assim que dentro do âmbito familiar a responsabilidade de mama com tata está sumamente importante, para tem certa coisa que muita estuda está assim lié dentro da idade mais young. De 1 para 5 anos, de 1 para 15 anos. Para enfatizar isso, me amas? Well, o que me visita que tradicionalmente nós está absorver a maioria de informação de maior não. Maior não está responsável por isso aqui. Pero de nos mundo moderno, isso aqui não tem caso mais. Maior não tem que trabalhar e não está outsource e tarefa aqui no sistema educativo. Dus natural, tá hopi bom se maior mês por ele, pero a maneira que o maior tá se nenhum maior não tá dando sua lista para sim fora de cabeça, ja? Dus a maneira que o maior tá sim sua algo tá dor de participar desse processo, dor de cana junto com ele, dor de papia junto com ele, dor de sim não, dor de mostrar não, dor de pontra não, o que se não compreender ou não. E esse sistema que o maior não está usa, mas está adaptado ao sistema educativo. Não que na escola não está apresentar uma lista e você muitas manhã está apontando se você ou não. Mas esse sistema de escola que a take over para maior pessoa, nós maior não, como profissional, nós não tem tempo mais para fazer tour e trabalho que se nós temos que trabalhar. O sistema de educação tem que take over de maneira que é a maneira mais natural para muita turma e absorver a informação. Isso aqui não é door de lista ou door de por bacia coisa que não está totalmente não está interessada. Então, eu tenho balance entre o que é importante para muita senha, se tem coisa que tem que ser hopi trempang, por exemplo, idioma ou sistema para pronunciar palavras, não por guarda muito, então hopi trempang, eu tenho que começar a pronunciação de certa palavra para sombra. Hopi trempang den excesso não é processo não que está toma lugar e ora bota sim coisa mister bordo sim de a mesma maneira que é maior não lo hacia mas que não por sombra não te traga gran parte do dia o sistema de escola tem que usa método não que está bordo usa dor de maior não para sim e educar na una e a discrepância que hoje em dia está grande naturalmente classe na escola ou creche grande grupo grande e portar a pessoa não responsável não tem suficiente tempo pero mister at least traga
que o sistema natural mais tanto quanto possível, de maneira que a informação te pode apresentar de uma maneira natural e te pode absorver de uma maneira natural, door de tende, mira, mishi, papia e porba, explica back, que é o que a word sinha, a word compreender e que a word reproduzir e repetir, e repetir, e repetir. Nós queremos mudar aqui para você. Eu te evidente sei não bastante mira com importância tá inteiro aspecto de educação. Nós mira também UNESCO também tá puxa up a parte de educação com cultura. Você também está de mente de gente pode sempre se mira de paz. Nós espera que estão tá responsável para a educação de nós jovens e maior também tem rol clave dentro e depois disso aqui também planificador que para parte do governo tá toma em cargo que o governo está pagando a parcela para não ser de maneira que está permitir nós produzir e sacar o máximo de capacidade para nós pressionar e nós podemos vigilar o processo. Nós não temos de reinventar a vida, porque se nós temos é interessante para nós. E uma ansinha, para sobre de cada um, tem o potencial para nós, mas é por isso aqui. Educação do futuro. Ok, nós queremos dizer que não queda pendente, mas aqui de Okan naar Leiden. Toen ik het had over dat gebiedje van Brocca en Wernicke, dan heb ik vergeten te accentueren dat die beide gebieden aan de linkerkant van de hersenen zitten. Dat betekent dat die letsels die jullie gezien hebben niet toevallig daar aan de linkerkant zitten, maar altijd aan de linkerkant zitten. Met andere woorden, inderdaad, wij spreken en begrijpen taal met de linkerkant van onze hersenen. De tegenovergestelde kant van die Brocca en de Wernicke-regio, die zitten niet niets te doen natuurlijk. Dus als je taal spreekt of begrijpt, dan gebeurt dat met de linkerkant van je Brocca en je Wernicke-regio's. En de rechterkant, die is betrokken bij de emotie van die woorden. Met andere woorden, als ik zou zeggen, met mijn intacte hersenen, dat onze hersenen gigantisch veel neuronen hebben, komt de betekenis en de uitspraak van gigantisch veel neuronen uit de linkerkant. Maar als mijn rechterkant niet had gewerkt, dan had ik het over de gigantische aantal. Dus die emotie komt van de rechterkant. Maar het doet de twee dingen. Dus de Brocca-regio, die is betrokken bij de geschikte, dus het uitspreken. Dus je zegt dat je de intonatie bij gigantisch zet. En de Wernicke-regio bij het begrip, je moet kunnen begrijpen dat als iemand jou een lieveling zegt, dat het goed is. Terwijl hij jou als een dommerik noemt, dat hij jou beledigd heeft. En ook dat zit aan de rechterkant. Dus de betekenis van de woorden, de emotie die aan de betekenis wordt gegeven, zit rechts. En waarschijnlijk wil hij bedoelen dat een voetballer iets emotioneler is, of net andersom. Daar ga ik me niet over wijzen, maar de morfologische, fysiologische kant is, linkerkant zegt het en begrijpt het, de rechterkant plaatst er een gevoel bij. Zowel bij hoe je het zegt als wat het voor jou betekent. En dat is het verschil. Senhor Glenn Helberg, bombini, seguimos de nos TV e nos que sa awe riba e dia di programa di Okan. Que conta é objetivo de dia específico awe just maybe in novembro? Pues sempre ora nós temos congresso é coisa importante tá que nós que papi que nós entram durante a informação para mim e depois nós que papi que nós entram para sobre coisa maneira educação então coisa mais importante mesmo nós mira que a educação também malo de nossa comunidade e ora nós durante a informação ora nós papi que não depois nós vai pôr turcos como nós assim nós vai pôr de manejo para dar advies do governo que não e também espera que advies que nós damos que também nós governo na Antillas ou dan na Curaçao, Sint Maarten, Aruba e Bes, que também lo escuta. Mas uma coisa mais importante de tá que se nós miramos problema na hora que riba na escola, por exemplo, e nós também que quando também hora que ora boduna educação, bo educação mas está context herkennend. Is ik men, se we doen onderwijs e a pessoa que está na escola não reconhece nada disso mês, e ore batende awe, e ore is ik men, moet wij perder hoop
de educação como que. E esse é mais importante mesmo que nós dois pequenos speeches na avisa, de Corsau, de Holanda, todos dois avisa a mesma coisa, é para mim a começar fei nos celebre e outro a começar fei a perspectiva de onderwijs mes. E se você mira que duas coisas não é também junto, não te bisa eigenlijk, uma palavra não te bisa, se você tem algo, ora você é jong, tá mamio, ora você tá laat, e outra coisa que não bisa, tá ora botin o onderwijs, no, soro que é eu, a pessoa que começa a onderwijs, que tá é se compreender de como é tá esse. E esse é também importante mesmo, e se nós mira o problema agora aqui na BES, por exemplo, que nós temos um sistema holandês, gist, hora de drop. Na nos Island, esse hora você acaba que é hora que não é bom, e que kita passa hora, não tem que nós junam de achterstand, of nós junam da bobo, of qualquer coisa, e esse é um dia coisa que nós mesmo brincar contra dia, mas sobre nós junam nota dom, nota bobo, nós mesmo vai uma coisa que é importante também, esse hora bisa, e todos junam, tá bom de teste, pero é de som, docente da vez, nós nota teste. Pero Glenn, netamente riba é ponto aí, me quer para nós que vive na Holanda, que influência o can lo baiting, passou é só que estuda na Holanda, maneira não aduna den a dissertação, tá com de parte, bom nota reconhecer bom mês que bota estudiar totalidade, pero se não riba manejo de grupo, de caso que é linha oranho, que é holandês, com influência ele para bem, para sombra tem basta de nós que tem basta sabedoria toch para sim aqui não e depois sim que toch tem outro bate para seguir vai adiante. Se nós bem aqui não, nós precisamos que a Holanda nós também, esse é para mim. Mas outra coisa que é manejo também, que nós ainda problemático. E esse é a coisa onde nós precisamos pôr ênfase. Nós ainda não é problemático. Mas a Holanda é lugar onde nós mira que nós temos hopicultura. E nós precisamos mirar que a hora de educação, vamos ter purba cambiar. A educação não riba cultura de gente, mas vamos ter saco agora que tem classe tem diferente gente. Dus o onderwijs não se cambia para antiano, of para turco, of para marocano. O onderwijs se cambia de uma maneira que você que tem uma comunidade tem diferente gente e com or nós temos lugar onde tem diferente gente, com nós também adaptar nos mesmos ribesei. Mas sobre coisa que o Holanda está assim, que o Holanda está bisa, você mira coisa na televisão, da maneira nós que vai back na Holanda de antes. Pero não será o PC, Holanda não está mesmo coisa mais. Não está bisa multiculturele samenleving te mislukt. Com multiculturele samenleving porta mislukt. Se com a banda que bota mira que tem gente que não de diferente color, diferente pensamento, esse é a Holanda hoje em dia. E se nós queremos Holanda novo, e se você é Holanda novo, se ou não, nós temos, nós mesmos pensar como nós sabemos assim assim. E é falta que nós governo agora que está assim, está bisa que nós não vai lá nenhum color mais, tudo gente mas se adaptar da mesma maneira. Esse tem manejo, bem speech agora da senhora, mesma coisa passa aí não, ela bisa, nós mesmo a cultura vanuit gelijkheid. Bij ore moet je waak, wat heeft iedereen nodig? Dus we bisa, zo moet het, maar we zeggen, alle culturen zijn wel gelijkwaardig. Tua cultura está pareu, igual. Pero vamos ver waak ore, de nossa comunidade, que nós temos ter para turhende bem na lugar. Dus a mim mesmo, me sabe, me dá mais entusiasmo mesmo, mas para a trouxe uma tende coisa, a mim por in kau trouxe com os grupos, de maneira. En ik wil iets vertellen over het kenmerken van een cultureel inclusieve leeromgeving. Ik moet er ook nog even bij vertellen, de achtergrond waarmee ik dit bedacht heb of hiermee bezig ben, is ik werk bij internationale zaken, dus ik hou me bezig met internationaal onderwijs. Ik ben onderwijskundige, dus het ontwerpen en ontwikkelen van internationale onderwijsprogramma's. En het internationaliseren van de gewone Nederlandse programma's. Zorgen dat onze studenten klaar zijn voor de global market. Inhoudelijk gezien, maar ook vooral qua culturele vaardigheden. Dus alles wat ik hier vertel, kan toegepast worden op wat vaak ook in onderwijsland en daarbuiten heet de diversiteitsproblematiek.
allochtonen, verschrikkelijk woord. Dat soort zaken, maar ik heb het ontwikkeld vanuit de gedachte, we hebben te maken met studenten. Als wij internationaal onderwijs hebben, krijgen we studenten uit alle hoeken en gaten van de wereld. Dat zijn Chinezen, dat zijn Afrikanen, dat zijn Fransen, dat zijn Duitsers, met allemaal verschillende culturele achtergronden. En uiteraard zijn mensen die wel Nederlander zijn, de Caribische Nederlander, maar ook Marokkanen die hier geboren zijn, Turken die hier geboren zijn, wel Nederlander, maar hebben ook een andere culturele achtergrond. Ook thuis. Dus daar is het ook op van toepassing. Maar ik heb het niet bedacht vanuit de problematiek rond diversiteit. Daar hou ik eigenlijk niet zo van. Waarom moeten we het hebben over inclusief onderwijs? Nou, ik denk dat ik hier tegen een groep mensen praat waar ik het volgens mij niet aan hoef uit te leggen. Maar goed, we hebben te maken met grote demografische verschuivingen in de wereld. Reizen over de wereld is een stuk makkelijker. Met elkaar in contact komen over de wereld is een stuk makkelijker. Waardoor we eigenlijk heel veel diversiteit in de goede zin des woords hebben binnen de maatschappij. Cultureel, sociaal-economisch, talig, dat soort zaken in de maatschappij. En als je dat in de maatschappij hebt, heb je dat ook in je school. Ja, dat zien we hier in Nederland, zeker in de grote steden. In Holland zit in de grote steden. En daar zie je dat we vooral in Amsterdam en in Rotterdam, Den Haag ook steeds meer, eigenlijk een enorme, diverse, multiculturele studentenpopulatie hebben. Die zitten bij ons in de schoolbank. Nou ja, daar moeten we iets mee. Of we komen er tenminste achter dat het niet meer hetzelfde is als Jan, Piet en Klaas en Kees in de schoolbank. Een van de belangrijke redenen om het te hebben over inclusief onderwijs is het feit dat de wijze waarop mensen leren, onthouden, presteren, begrijpen, onlosmakelijk verbonden is met cultuur. Ik heb over een onderzoek gelezen van volgens mij ook een neurowetenschapper. Die hebben onderzoek gedaan naar de werking van de hersenen van een groep Aziaten en een groep Amerikanen anderzijds. Die hebben precies dezelfde opdracht gekregen. Het was een mathematische opdracht, lineair dingen doen. Die hadden allemaal van plakketjes, hoe u dat ook doet om te weten wat er gebeurt in die hersenen. Wat voor bliksemflitsen er nou eigenlijk plaatsvinden. En met precies dezelfde opdracht hebben ze gevonden dat de Aziatische hersenen andere stukken oplichten dan in die Amerikaanse hersenen. En uiteindelijk ook deels natuurlijk dezelfde stukken. Ik ben geen neurowetenschapper, dus als ik iets heel raars zeg, vergeef het me. Maar ze hebben ontdekt dat dus die Aziaten het probleem op een totaal andere manier aanpakken dan de Amerikanen. Uiteindelijk komen ze alle twee op hetzelfde antwoord. Het correcte antwoord zo die er is. Maar wat je dus ziet in onderwijs, is dat we ook heel vaak kijken naar hoe kom je daar. En als je het niet precies op de goede manier gedaan hebt, heb je het niet goed gedaan. En als je dus weet dat toch eigenlijk de werking van de hersenen, in ieder geval zeker natuurlijk qua opvoeding bepaald, maar ook cultureel enigszins bepaald is, dan zie je natuurlijk dat je ook iets met je onderwijs moet gaan doen. Daaruit dus blijkt dus dat methoden die in de ene culturele context effectief zijn om dingen aan te leren, dat in een andere helemaal niet hoeven te zijn. En een andere reden, dat is eigenlijk, die komt ook uit literatuur, maar daar ben ik zelf ook heel erg van overtuigd. Cultuur is geen beperking. Persoonlijk vind ik dat heel veel van de diversiteitsdiscussies die de afgelopen, nou hoe lang is het, 10 jaar, 15 jaar, misschien wel veel langer. Heel veel langer dan dat ben ik niet blij met wat er eigenlijk gebeurt in de wereld. Maar het wordt heel vaak gezien als een beperking en daar moeten we iets aan doen. Dat moeten we verbeteren, dat moeten we opvangen, dat moeten we remediëren. Maar cultuur is wie je bent. Dus dat zit in je, dat is geen beperking. Ik had voor de grap een dingetje gedaan. Het is enorm quick and dirty. Heb ik een kleine analyse gemaakt van zeg maar de Nederlandse cultuur ten opzichte van de Caribische Nederlandse cultuur. In een onderwijscontext. Hang me er niet aan op, want het is echt super quick and dirty. Er is niet heel veel bekend, heel veel uitgezocht
over precies cultuur van de Caribische Nederlander. Omdat er natuurlijk ook weer allerlei verschillende eilandjes zijn. En ze zaken verschillende, ook heel veel biculturaliteit daar en dat soort dingen. Maar quick and dirty ziet het er zo uit. De oranje lijn is de Nederlandse. En de blauwe dus, de Caribische Nederlander. Even los van al die, ik heb wel al die termen erbij laten staan liggen, daar ga ik nu niet op in, want dan zitten we hier tot vanavond. Maar je ziet dat we nergens ongeveer elkaar tegenkomen. En als je bedenkt dat over het algemeen het onderwijs hier in Nederland door mensen ontworpen wordt die zelf oranje zijn in deze lijst en die zelf oranje les hebben gehad, dan kan je ook wel gaan bedenken dat het af en toe misschien een beetje niet helemaal aansluit. Even voor alle duidelijkheid, wordt er dan nog boven iets van vindt dit niet belangrijk, vindt dit beetje belangrijk? Ja, dit is zeg maar tegenstellingen, dus die hier hebben stellingen bij gestaan. Dat heb ik even teruggebracht naar termen die zeg maar in de cultuurtheorieën zeg maar veel voorkomen. Maar in de lijsten die we ook wel eens gebruiken met studenten staan hier alleen maar stellingen. Dus bijvoorbeeld, ik werk het liefst gewoon, sluit mij maar op in een kleine ruimte. Ik werk het liefst in mijn eentje aan een opdracht en eigenlijk pas als ik er zelf over nagedacht heb en eruit ben, wil ik met andere mensen om de tafel. Of daar tegenover, als ik een opdracht krijg, wil ik er het liefst meteen eerst met mensen over praten. En dan kan ik mijn hersens eromheen vouwen en dan kan ik er wat mee. Dus mensen kruisen eigenlijk in deze 5 hokjes, kruisen ze aan waar ze zelf het dichtste bij zitten. Voor hun gevoel, voor hun gedrag. Van minder naar meer? Nee. Van meer naar minder? Nee, het is zeg maar 5, 4, 3, 4, 5. Het zijn 2 tegenstellingen tegenover elkaar. Dus je ziet dat er nogal wat best wel flinke tegenstellingen zijn tussen de oranje en de blauwe lijn. Dat zou toch iets betekenen dat we in het onderwijs er misschien iets mee moeten doen. En dan alleen maar zeggen tegen die blauwe, nou jammer dan, pas je maar aan. Zonder dat je daar dus ook weer echt aandacht aan besteedt. Dat gaat niet helemaal goed komen. Dan moet ik zeggen dat heel veel studenten die natuurlijk al die tijd gewoon zich dus inderdaad moeten aanpassen, dat in principe prima doen ook. Dat vind ik knap ook. Hè? Hoe je eigenlijk helemaal jezelf wegfiltert, wegcijfert, om te passen in dat andere systeem, om daarin te kunnen slagen. Om daarna, als je vrij bent, als je weg mag van school, eigenlijk jezelf weer terug te gaan ontdekken. En een plek te gaan vinden in de maatschappij. Je vraagt me wel wat. Diversiteitsprogramma's die we veel hebben in het onderwijs en daarbuiten overigens ook, zijn in mijn ogen niet inclusief. Wat je veel ziet, we hebben het over aanvullend taalonderwijs bijvoorbeeld. Ik ga het woord gebruiken, maar ik doe het omdat ik bij gebrek aan een beter woord, maar de allochtone Nederlander is achter op taal. Daar moeten we wat aan doen. Dus daar gaan we remedierend iets aan doen. Bij ons heeft in Holland heeft iemand bedacht van nou, het is niet helemaal eerlijk om meteen mensen zo van nou, jij ziet er Marokkaans uit, dus ga jij maar remedierend taalonderwijs doen. Dat is dan weer discriminatie, dat mag niet. Dus moet iedereen een taaltoets doen als ze binnenkomen. Maar wat zie je? Dat natuurlijk een taaltoets is waar de doorsnee Piet-Jan Kees in principe doorheen komt en eigenlijk alle mensen waar we, omdat we niet willen discrimineren, niet gedaan hebben, maar zo hadden kunnen aanwijzen van, die moeten dan allemaal remedierend taalonderwijs doen. Erbij, naast hun gewone studielast. Ze krijgen extra coaching. Dan wordt dat ook verkocht en ook betoeld worden de mensen die zich hiermee bezighouden overigens met alle goede bedoelingen van de wereld. Hè? En ook met heel veel zorg en heel veel aandacht. Extra coaching, we gaan je extra helpen, want we vinden jou belangrijk. Maar het is wel extra ook.
Er zijn acculturatieprogramma's, vooral voor buitenlandse studenten. Hè. Hoe werkt het hier in Nederland? Hier in Nederland kom je op tijd. Valt mij overigens best tegen, regelmatig. Hier in Nederland zijn we direct en dan moet je je maar niet beledigd voelen als je vindt dat het direct is. Hè, toch allemaal een beetje aanpassen aan buddyprogramma's, rolmodelprogramma's. Allemaal prima initiatieven. Maar voornamelijk vind ik, zonder het de studenten als zodanig te benoemen, maken we er stiekem probleemstudenten van. We zeggen, er ontbreekt iets aan jou om in ons systeem succesvol te kunnen opereren. En wij gaan jou helpen, dat is dan wel weer aardig bedoeld, om daar toch in te passen. Maar goed, je zegt wel, something's wrong with you. Ergens. Je hebt het ook over gedwongen acculturatie. Zo werkt het hier nou eenmaal. Jij hebt ervoor gekozen om hier te wonen. Dus gij zult hier aan moeten geloven. Nou, ik moet eerlijk zeggen, ik ben ook geen Nederlander. Je zou het niet zeggen, maar ik ben Française. Ik heb er helemaal niet voor gekozen om hier te wonen. Dat hebben mijn ouders gedaan, toen ik 8 was. En toch was ik degene die me moest aanpassen in het systeem. Inmiddels kies ik ervoor om hier te blijven. Dat wel. En inmiddels ben ik ook weer zo voor Nederlands dat ik in Frankrijk af en toe problemen heb. Maar ja, hoezo? Je hebt ervoor gekozen en dus pas je maar aan. We hebben het ook vaak over add-ons. Ik weet er eigenlijk geen goed Nederlands woord voor. We hebben het gewone onderwijsprogramma. Je gaat marketing studeren of bedrijfseconomie studeren. Dan moet je deze vakken doen. Dat is zoveel studiepunten, zoveel studielast. Oh, en jij bent zo'n iemand die niet helemaal mee kan komen. Dan doen we daar nog wat extra dingetjes omheen. Maar we doen niet aan het programma zelf. Dat blijft gewoon zoals het altijd geweest is. En hoewel hier en daar in kleine, vooral grassroots-achtige projectjes waanzinnig succesvol, over het geheel gezien en structureel gezien beperkt succesvol. Dit soort activiteiten zie ik. Ik zie nog steeds bij ons, hoewel we volgens mij al een jaar of 8, misschien wel 10, allerlei activiteiten ondernemen met anders culturele studenten. Hebben we nog steeds eens in zoveel tijd analyses van studieresultaten van verdorie, ze blijven toch nog steeds achter. Ze scoren toch nog steeds minder goed. Dus beperkt succesvol op de lange termijn. Plus dat het vaak ook ophangt aan een persoon die dat die mensen echt wil helpen en het ook echt een warm hart toedraagt. Als die persoon weggaat, met pensioen gaat, wat dan ook, nou ja, dan, oh ja, oeps. Nou, misschien kan Piet het er wel even bij doen. En ik bedoel, ik chargeer heel veel dingen overigens, hè, als ik praat. Ik weet niet of dat iets... Nee, misschien hoeft dat hier niet, maar ik kom wel eens ook in zalen dat mensen iets hebben... Er zitten mensen echt meteen zo in de zaal. Dus ik bedenk altijd van, oh ja, dat moet ik even zeggen. Ik weet niet of dat Nederlands is of Frans is of gewoon ik. Maar ik chargeer nogal regelmatig. Maar ja, dan krijg je ook een boodschap over, lijkt mij. Zou u voor mij kunnen samenvatten wat u daarnet gezegd heeft, hoe wij dit materiaal kunnen plaatsen in de Nederlandse maatschappij van 2011 naar 2012? Ja, eigenlijk ging mijn verhaal erover dat je onderwijs is een heel erg cultureel product. Mensen die onderwijs ontwerpen, onderwijs geven, zitten zelf ook vast in hun eigen culturele normen, waarden en overtuigingen. En als je te maken gaat krijgen met multiculturele studentenpopulatie, waar we natuurlijk mee te maken hebben hier in Nederland, zeker in de grote steden, maar begint ze overal te komen, dan zie je dat de manier waarop het onderwijs vormgegeven is en uitgevoerd wordt, dat bepaalde groepen studenten daar minder goed mee uit de voeten kunnen. En daar wordt dan van gezegd, ja, dat zijn taalachterstanden, dat is omdat ze uit een andere cultuur komen, ze begrijpen het niet. Misschien voor een deel speelt daar ook iets in mee, maar voor een belangrijk deel is het ook omdat het systeem dat wij hebben gewoon niet aansluit bij de manier van denken en de dingen die mensen belangrijk vinden en de percepties die mensen hebben over de onderwerpen waar we onderwijs over geven. Wat ik vertelde in mijn verhaal,
mensen denken, je hersens worden voor een deel gevormd in de culturele setting waar je opgroeit. En dat kan in Nederland zijn, maar als je natuurlijk in het gezin thuis een andere cultuur hebt, dan blijft natuurlijk die hersens blijven zich ook vormen naar de cultuur waar je vandaan komt. En die hersens worden dus anders gebruikt om bepaalde taken uit te voeren. Die taak wordt gewoon het resultaat van de taak is dezelfde, maar de manier waarop die wordt uitgevoerd is een andere. En als je dat weet, dan weet je dus ook dat je eigenlijk onderwijs op een hele andere manier moet gaan vormgeven om veel meer mensen eigenlijk daar een plek in te laten vinden. Zonder dat het ten koste gaat weer van andere mensen, maar dat je veel meer vanuit het individu uitgaat eigenlijk. De zaal kon voelen, en ook ik ook, dat u dit heel erg naar u toe trekt. En ik zou denken dat u een Nederlander was, maar toen u het duidelijk maakte dat het niet zo is, dat u ook een allochtoon bent, ja, u trekt het wel naar u toe. Ik trek het naar me toe? Ja, dit problematiek. Het is boeiend om met een andere oog, frisse oog er naartoe te kijken. Ja, nou, ik vind het, dus dat is gewoon mijn persoon. Ik observeer veel en ik vind het interessant om naar dingen te kijken. En ik vind het ook interessant om op een andere manier naar dingen te kijken. Of dat mensen, ik zie die plant en als u naar die plant kijkt, zegt u van nou, ik zie dat. En ik denk, oh nee, dat heb ik nog niet gezien. Dat vind ik boeiend. Dat is een manier van leren om dingen op een andere manier te bezien, te bekijken en te begrijpen. Dus misschien dat ik daarom ook wel een passie heb voor dit onderwerp, om het anders te doen. Denkt u niet dat dit de reden is dat de regeerders op Curaçao en de onderwijskundigen nu proberen meer de studenten te stimuleren in de regio te gaan studeren? Want volgens ons... Nee, dat komt met een andere vraag. Denkt u dat? Dat men dan in de regio gaat studeren? Omdat ze hier dit systeem aansluiting vinden. Nou, dat zou best kunnen. Want er wordt hier natuurlijk best wel... Het wordt wel wat minder, maar er wordt best wel veel vervelends gezegd over de allochtone studenten of de Antillianen, of waar ze ook vandaan mogen komen. Die blijven achter. Het zijn de grootste drop-out rates die we hebben. Ze begrijpen het maar niet. Taalachterstanden, dat kost alleen maar meer om daar ook iets aan te doen binnen het onderwijs. En we hebben steeds minder geld. Dus die benadering is niet heel erg positief natuurlijk naar de mensen. Dus ik kan me ook heel goed voorstellen dat je zegt van ja, weet je, als je regionaal ook het onderwijs vormgeeft door mensen die daar in diezelfde cultuur zitten, dan moet je onderwijs gaan krijgen die veel meer aansluit, ook bij de groep die binnenkomt. Het is wel heel jammer, want het maakt ons onderwijs veel minder kleurrijk. Als iedereen thuis zou blijven, zeg maar, of regionaal zou blijven zitten. Ja, en de volgende vraag is, denkt u dat in de nabije toekomst dat er veel veranderingen zullen komen met een nieuwe kijk naar hoe onderwijs wordt gegeven? Ik hoop het. Met heel mijn hart en ziel. Ik zie wel tekenen. In dat opzicht, culturele perspectief, maar ook gewoon sowieso moet er heel anders naar onderwijs gekeken worden. En ik zie steeds meer eigenlijk kleine groeperingen ontstaan. Het is eigenlijk bijna een ondergrondse revolutie gaande. En daar hoor ik ook bij. En we weten elkaar steeds meer te vinden ook. We komen elkaar steeds meer tegen. Dus die groep wordt alsmaar groter, een beetje als een olievlekbeweging. En je ziet natuurlijk dat het eigenlijk niet zo heel goed gaat met het onderwijs in Nederland. Ik bedoel, die hele gedoe dat er natuurlijk is geweest, dat begonnen is bij ons, wij in Holland. Maar wat natuurlijk in heel HBO-land een rol speelt. Maar daardoor is die discussie weer opgeleid van er gaat iets mis met onderwijs. En helaas zijn er nog steeds wel heel veel mensen die dat proberen op te lossen door nog meer procedures en regeltjes en inspecties. Waardoor er nog minder aandacht is voor waar onderwijs eigenlijk over gaat. En dat is een individu dat wil leren. En hoe kan je dat dan het beste doen? De vraag is dan, want Nederlanders zijn heel financieel onderlegd. Wanneer het in de zakcentjes wordt gevoeld, dat de studenten van Antillen niet meer komen, dat de buitenlanders hier niet meer komen studeren, dan zal dan financieel geraakt worden. Misschien komen dan de wijzigingen. Wie weet? Wie weet, ja. Het zou jammer zijn als dat de reden zou zijn. Maar gelukkig zie ik wel steeds meer mensen om me heen die dit wel begrijpen of willen begrijpen. En ik verwacht ook wel, het gaat alleen heel langzaam in het onderwijs. Ik bedoel, verandering, als ik nu iets bedenk, dat kan pas volgend jaar. Weet je kan niet in het lopende jaar dingen doen. Maar de groep wordt steeds groter, de gedachten, de mensen gaan ook steeds meer mixen met elkaar om oplossingen te bedenken. En ik denk, als we uit de sfeer kunnen komen dat we een oplossing moeten bedenken. Want als je een oplossing nodig hebt,
was er een probleem. Ja. Maar dat je gewoon zegt van, goh, de wereld is gewoon veranderd. En hoe kunnen we daar nou eigenlijk goed bij aan gaan sluiten? Dat we op die manier eigenlijk heel snel ineens weer wel heel grote veranderingen gaan zien. Oké, wij van OostTV wensen jullie veel succes toe. En in de toekomst hopen we programma's met jullie te maken over de vorderingen. Dankjewel, lijkt me leuk. Oké. Querido televidentes, nós estamos mirando, tem gente, não, é pessoa que não tem gente, que está bezig gaba, que é problemático aqui, que se nós esperamos de topanang, então que informação não é também mais visível para você que cambia na luta. Daar hebben ze dus, daar kun je misschien wetenschappelijke bewijs vinden daarvoor. Ja, is goed punt. Taal is ook heel belangrijk. Ja, leven en dood. En in Nederland heb je dat veel minder, alhoewel er hier ook bijvoorbeeld hele snoeiharde delen zijn. Ja. Nou ja, autoriteit, deugd. Ik wil eentje erbij voegen. Ja, zeker. Welke mist? Eentje die uit Zwarte-Amerika komt en het idee van dat leren is toen echt white. Dat leren, presteren op school iets wit zou zijn. Ja, Ik denk dat als jongeren hier, als jongeren hier kopiëren helaas veel uit Amerika, is ook dat soort ideeën. Ja, dat is inderdaad, en dat zit ook weer, kan je ook weer van thuis uit meekrijgen, dat school eigenlijk niet deugt. Acting white. In dit verband vind ik grappig, een keer bij uitzending van Opsporing Verzocht. Ja. En liet ze een Antilliaanse jongen zien die een supermarkt of zoiets overvallen had. En er zaten Marokkaanse jongens, allochtone jongens dan, die werkten bij de kassa en de schappen vullen. En voordat die weggingen met die buit, zei die jongen tegen hun: ik raad jullie aan, hè, je best op school doen, anders gaan jullie later hetzelfde doen als ik. Wow. En daar word ik zo... Dat had hij gezegd? Ja, dat het gezegd werd. Dat iemand, terwijl hij weet dat hij fout bezig is, maar nogmaals, hij heeft de reden om zo te handelen. Want thuis misschien kindertjes, baby, die geen melkpoeder is om het ding te geven. Ik wil niet goed praten, maar hij zal zijn bewegingen hebben. Maar dan nog dat hij zich bewust is van, ik laat me een andere op tijd attenderen van, joh, doe je best, want dan hoef je niet in die situatie van mij later terecht te komen. Zoiets. Mooi verhaal. Ja. Ja, het onderdeel van de straatcultuur is dat je niet zwak mag zijn. Een brief voor een student. En dan zeggen ze van ja, dan in het papiermens hoor je vaak van Sibiramino Kewak bek. Dat hoor je heel vaak, mensen dat zeggen. Je mag niet terugkijken. En ik zeg, ik zie bijvoorbeeld nu in het project waarin ik zit om de kleinschalige woonvoorziening op te zetten voor jongeren met een beperking. Heb je heel veel van die jongens die een beperking hebben, waar ik vind dat ze geen beperking hebben. Dan zeggen ze ook steeds van, waarom moet ik steeds terugkijken, mevrouw? Ik zeg, nou ja, je kan leren van de dingen, het blijft niet, je moet ervan leren, het is je geschiedenis. Ik zeg, en van je geschiedenis kan je leren, zoals ik vind dat ik krachtig uit mijn geschiedenis ben gekomen, dat mijn voorouders slaaf zijn geweest. Ik ben daar krachtig uitgekomen, vind ik. Ik leer ervan. Ik zeg, en volgens mij kan jij leren ervan dat jij hebt een beperking, zeggen ze, want jij accepteert het niet, maar je ziet een bepaalde justitiegedrag. Dus dat betekent dat jij van moet leren, hoe komt het dat ik steeds terugval? En vaak willen ze niet terugkijken. Dat is wat ik steeds hoor. Van, ook op mijn, zeg maar, mensen van in mijn vriendenkring, van ja, ik kijk niet terug, ik ga verder. Ja, hij is herkenbaar. En ik zou dan, als ik zou luisteren met mijn coachbril op, dan denk ik van daar zit een stukje pijn. Dan denk je dan van, je kijkt niet terug omdat daar een stukje pijn zit. Ja. Dus wat het ook lastig maakt. En het aparte is van, als je het hebt over hindernissen, hindernissen die mensen ervaren om van hier naar hier te komen, vaak zijn het beperkende overtuigingen die ze hebben. Dat is allemaal een subjectieve ervaring, het is geen realiteit. Dus als je straks hindernissen ziet staan, zijn het vaak dingen die spelen in het bewustzijn van mensen. En dan wat ook zo bijzonder is, wat we vaak doen, is de hindernissen proberen te veranderen of weg te krijgen. En de kunst is soms om de hindernis gewoon te laten bestaan, maar een manier te vinden om daarmee om te gaan.
Ja, de gunstige ligging is geen heel sterk argument. Maar ik vind Ja, niet maar echt de dat onderbouwing bedoel van ik. het gebouw. Dat heeft toch een beetje te maken ondersteunen. Maar dat is toch een ander argument dan dat hij prachtig is. Gunstig tussen de fotomuseum orde liggen. Dus como esse também tem outro. Dus tem 3A, conclusão de 3A. Então, ja, ik zat dus aan meer naar je houding te kijken, van zou je dus dan wel of niet zenuwachtig zijn? Kijk ik ook naar. Ja, ja. Ik was bang dat je handen op je zag het al. Als het ondersteunend werkt, ja. dat wel, toch? Maar niet dat het tegen precies, weet je zo, dat soort dingen. Nee, klopt, ja. Dan kunnen zeggen van hij kan zijn verhaal niet kwijt. Ja, precies, weet je zo. Nee, klopt, ja. En wat ik me afvroeg, voordat u het zei, vroeg mijn eigenaar of hij zo brutaal zou zijn om zelf een stoel aan te schuiven en te zeggen, ik ga hier zitten. Ja. Ik wachtte dat u hem zou uitnodigen om plaats te nemen. Ja. Maar dat speelt ook toch? Jawel. En dat je staan wachten totdat de gastheer jou... Precies, eigenlijk wel. Ja. Maar aan de andere kant ook, tegenwoordig wil men toch wel zien van hoe erg initiatief ben je, hoe voel je op je gemak bij het bedrijf, et cetera. Noem maar op je zo allemaal, weet je, dat soort dingen. Dus dat is ook heel... Nee, maar is het niet bijvoorbeeld tegenwoordig dat bepaalde dingen die ze vroeger als brutaal vinden, dat je eigenlijk die taboe moet doorbreken, door te zeggen van, dan kunnen ze vanaf het eerste indruk, kunnen ze bijvoorbeeld een bepaalde indruk van je krijgen van, oké, hij neemt initiatief, hij kan zichzelf goed begeleiden. Want vooral bij grote bedrijven, je komt binnen, noem maar op, maar je bent de leeuw, hè? Ja. Dan moet je toch soms af en toe een beetje zelf uitzoeken van hoe jij jezelf kan vinden allemaal. Dus dat je er ook van kunt leven en niet in een tweestrijd zit van oh jee, ik heb hier een hobby en die doe ik vrijwillig en aan de andere kant is mijn talent wat ik heel graag wil doen, maar daar heb ik geen tijd voor doordat ik ander werk moet doen. Dan leef je in een soort van conflict situatie met jezelf. Maar dat is gewoon een comfortzone, laat ik het maar zo zeggen. Dat is je comfortzone ook. Dat is iets wat vaak ook wat je makkelijk afgaat, maar dat is ook vaak ook maar iets wat je niet langer... hoe belangrijk is dat, vraag ik me dan af. Is dat een... het is geen voorwaarde. Wat is geen voorwaarde? Dat je daar kan verdienen. Want als dat mij als dat heel hoog in mijn lijstje zeg maar komt te staan, dat ik daarvan moet leven, dan kun je heel veel dingen wegschrabben. En dan laat je misschien ook geen ruimte voor creativiteit. Want heel veel komt vanuit creativiteit, omdat dit mijn talent is, maar ik kan niet van leven. Maar nou, dan moet ik maar misschien gaan ontdekken hoe ik alsnog van kan leven. En dan komt creativiteit. Ja. Dus dan denk ik van... Dat is je weg naar je talent. Ja. Dat is die weg die je bewandelt, naar mijn idee. Hè? Ja. Want dan voelt het kind, dan voelen de anderen ook, er is een Antilliaanse moeder. En merk jij dat het werk dat je het helpt. Vertel eens even waarom het helpt. Het helpt, want ik neem een voorbeeld van 2 jongeren die in de brugklas helemaal verkeerd gingen. Ja? En ze deden maar wat en geen enkele docent wou die jongens aanpakken. Altijd een probleem, kwamen ze mij halen om met deze jongen te praten. Dus op een gegeven moment, ik had ook met de ouders gepraat en zo. En die ouders die vroegen mij ook om hen te helpen, want ze weten niet meer wat ze kunnen doen. Ik heb de ouders aangeraden, weet je, word lid van de ouderraad. Ja? En die 2 jongens hebben een diploma behaald. Want dat was er, want anders waren ze al lang de school uitgetrapt. Want dat, als hoe is het jou gelukt om die ouders in die ouderraad te krijgen? Want dat zijn belangrijke. Ja, ik hield Antilliaanse bijeenkomsten. Ja? En ik benadruk het aanwezigheid van ouders, de betrokkenheid op school. Want dan ben jij niet alleen maar de rolmodel thuis, maar ook school. Dan kijken de docenten, oh je moeder is in, dus je moeder heeft interesse. En zo ging het. Ja, de stimulerende en ook het houden van activiteiten, dat de ouders ook betrokken zijn op school. En dat is ook een model voor het kind. Oh, mijn moeder is niet alleen maar thuis om op mij op te voeden, maar ze heeft ook de rol op school met participatie. Ja, dat is iets dat ik voelde. En daarom, en dat probeer ik dus ieder jaar meer ouders te betrekken in verschillende scholen in de ouderraad. En bijna in alle scholen waar ik dus werk, heb ik Antilliaanse
Ouders in de ouderraad. Ja, leuk. Ja. Ja, dat hoor. Ja. Wat En klopt. dat gebeurde vroeger niet. Ja. Ja. En wat u ook noemde, dat stukje voorbeeld. Ik vind ook naar ouders toe. Als ouders niet op een ouderavond komen, Antilliaanse ouders, dan bel ik ze op en ik zeg van, dit kan gewoon niet. Oh, wacht even, mag ik nog komen? Ik kom eraan, zeggen ze dan. Erop aanspreken. Hè, van, Dus jij zegt niet, u bent te laat, u mag niet komen. U zegt, kom toch nog. Ja. Daarom. En wat ik merkte, dus bij de uitnodiging van Antilliaanse ouders, stuur je een brief een week van tevoren, komen ze niet. Ja, en wat doe ik? Eén dag, een dag daarvoor, ik bel ze. Corda, kuting reunião, corda bini, pasita na bienestar de buiu. Atabere malubida, dat jou hebt, nou me die zien. En die jou hebt, als ik probeer ik weer, je tornos te komen. Ja, precies. Ja, het is veel werk, maar de resultaat krijg je. En het gaat uiteindelijk om het resultaat. Ja. Nou, ik ben heel blij met deze laatste opmerkingen van jullie. Mogen we stoppen? Want we moeten naar de volgende workshop. Maar het was leerzaam. Was leerzaam? Ja, leerzaam. Ja, zeker. Maar je- en zeker, die barika, bien goed. Oké, Hobbybo. Glenn, vertel even wat meer over deze workshop. Wat hebben jullie besproken? Nou, eigenlijk, een van de belangrijkste dingen wat we gezegd hebben, is dat opvoeden voorbeeld is. En als Antilliaanse ouders niet weten dat je baby vanaf het begin dat die baby er is, aan het leren is, dan ben je fout. Want we zeggen vaak, die kinderen zijn klein, dus nanosa. Pero ze zijn klaargemaakt, pahayasa. Dus als je je kinderen opvoedt en je voedt je kind op in chaos, zal je kind chaos meekrijgen. Als je weet, ik ben het voorbeeld, dan zal jouw kind goed komen. Want je kunt niet van je kind verwachten dat je kind uiteindelijk het goed doet op school, als je het niet goed gedaan hebt in je gezin. Als je het kind in chaos hebt opgebracht. En daar zijn allemaal voorbeelden omheen gegeven. We hebben belangrijk gemaakt dat voorbeeldgedrag altijd doorgaat, ook voor de docent. Oké, is dat voldoende? Ja, we gaan een klein beetje, ik maak even mijn verhaal even af. We gaan dus preventief op de scholen zitten. En dan gaan wij dus aan de hand daarvan, zijn we zoveel spinnend web. En dan proberen wij dus eigenlijk de interne componenten zo snel mogelijk bij elkaar te krijgen. Ik vind het heel bijzonder dat de schoolmaatschappelijk werker zoiets heeft van, ja, ik wil heel graag een doelgroep benaderen. Terwijl ik heel weinig weet over hoe zo'n schoolmaatschappelijk werker aan de slag gaat. Dat doe hetzelfde als jij. Of ik doe hetzelfde als jij. Eigenlijk. Ik hoor dit heel weinig een schoolmaatschappelijk werker zeggen van, goh, ik ben op zoek naar hoe het zit met, omdat de indruk heb dus dat zij ook op een soort van, het is voor mij, in mijn optiek vanuit mijn professie, zo'n ver van mijn bedshow. Ja, het zal ook wel liggen aan wie je voor je hebt natuurlijk. Maar ik heb, dus bij iedereen. Maar mij valt iets op en ik vind het ook gewoon mijn taak. Als je iets in je leert, dan pak je het op en dan ga ik niet kijken, waar kan ik ermee, maar klopt het wat ik zie en leer en waar willen de jongeren ermee? En dat is waar ik mee bezig ben. En dan denk ik van nou, dan zit ik hier met allemaal experts, ik weet helemaal niks, dus kom maar op. Er is nog één ding en dan wil ik gaan afronden. Dat is misschien een tip, een idee. Ik vind coaches, je hebt coaches op allerlei vlakken. Je wordt ermee doodgegooid. Ik denk dat het van belang is dat op het moment dat zo'n Caribische Nederlander in Nederland komt, die gekoppeld wordt aan een buddy. Net zoals als jij een nieuw... Wij hebben zo'n project gedraaid een tijdje, maar op een gegeven moment, sommige van die jongeren raak je gewoon kwijt. Maar dat hoort er ook bij, want je kan niet allemaal binnenboord houden. Maar dat zo'n jongen door iemand, maakt niet uit door wie, maar dat zo iemand dus een buddy, gekoppeld wordt aan een buddy en meegenomen wordt aan het handje. Ik zeg altijd, ik heb expat vrienden, als ze naar Nederland komen krijgen ze altijd die Untouchables cadeau van mij, het boek. Dus dat je zo'n jongere meeneemt naar een museum. Dat je het leven van zo'n jongere, de visie ook verbreedt en je verrijkt. Want je komt niet naar Nederland omdat jij alleen maar naar school en naar huis wil gaan. Je wil ook weten, wat heeft het land je allemaal te bieden? Mag ik jou voor een stelletje lenen? Omdat hij een foto wil maken. Er is altijd hier een crew die ons altijd helpt. En we hebben bedacht, ze verwachten het niet, maar ook hun willen we bedanken van NOS TV, die er altijd is, wat er ook is, door weer en wind, zijn ze er. Mag je danken. Jullie ervoor.
Als gastarbeider en in de havens in Rotterdam ging werken, toen was hij ook helemaal weg van gitaarspelen. Toen ging hij naar de Rotterdamse gitaarschool en ging hij daar les nemen en dan kreeg hij les van Jacques Witte. En die schreef dan verschillende Antilliaanse walsen, waarbij deze, en het heeft geen naam, alleen maar nummer 22, dus dan moet je je voorstellen hoeveel nummers hij heeft geschreven. En dit liedje heb ik dus van mijn vader geleerd op Curaçao. En met mijn Nederlandse man en dan weer Curaçaose en Arubaanse bandleden hier in Den Haag, in Den Haag geoefend. En nu brengen we het terug naar Nederland met, ja, zoals het hoort. Ja.
Bautinos bandera.